Feliz noche, mi hermana. Goedenavond. Goedenavond, broer en zusters. Juist, sin het trabalho de Deus está, wat is salif en een koud drenthe outro de hora. Zo is het werk van God. Je gaat van ene eruit, ga je naar de andere erin. Juist. Pero nada, não stay, de nome de Jesus. Maar we er zijn in de naam van onze lieve Jezus. Juist, we doen ons força, vida, saúde. Que onze graça de Deus pese. God geeft ons kracht en gezondheid. En dan moeten we dankbaar zijn voor dat. Juist, hou je ons erbij rond af het thema Aki nummer 8. We gaan vanavond thema 8 afronden. Juist, we zullen nos cinco sungo, nossa 13 sábado aí, cabelo também. Dat we moeten het thema van afgelopen zaterdag ook nemen. Die moeten we ook afronden. Juist, we zullen die kon, nos cinco bij 30 in party, mas também in het santuario. Dat we moeten, waarom? Dat we moeten in sommige delen van de heiligdom ook bespreken. Juist, dat is sumamente importante. Dat is heel erg belangrijk. En toen de keren después del seminario nos pocuemos dos temas más sobre. Ik denk dat na deze seminarie of campagne, denk ik dat we nog 2 dagen zullen nemen om verder dit te bespreken. Juist, nos tem dos temas amplios, nos tem toma tempo para passar in dia. Het is een uitgebreide thema dat we moeten tijd nemen om erover te kunnen spreken. Oké. Bueno, laten we doen palabra de oración. Laten we gaan bidden. Tada de amor, ave noche, danke Señor, de tres nos tour junto aquí nan. Liefdevolle Vader, we danken u dat u ons samen hier heeft gebracht. Yes. Bespaar-nos, doe-nos rosea, força, vida. U heeft ons bespaard, u heeft ons adem gegeven, leven, gezondheid. Yes, e Senhor, eu aqui com nós também abre a palavra, ou por assim, clapa-nos para compreender. Vader, nu dat we gaan in uw woord, we vragen om ons, dat u kan helpen om ons duidelijk te maken. Yes. We seguimos o Espírito Santo por guia amigo Alba, que também apresentava noite. Dat de Heilige Geest mij en Alba kan begeleiden als we dit gaan presenteren. Yes, que we zal duidelijk paturend in ons te piden in naam de Jezus. Amen. Dat dit duidelijk kan overkomen, dit vragen we in de naam van onze lieve Heer Jezus. Amen. Amen. Oké. Bueno, ahora nós também vamos direct nos kan, Oké, dan gaan we nu gelijk beginnen. Juist. Dan ik começar aqui o tempo, eu vou do costa cana bom. Ok. Nós trabalhamos aqui na Anaô. We gaan nu naar bed. Sim, dus nós está quieto bij. Sábado nós touch altar essência com o Candelario. Afgelopen zaterdag hebben we een paar dingen besproken. Dat was de kandelaar en de reukaltaar. Sim, nós subimos back riba para o que nós trabalhamos na mesa de pão. Back. We zullen terug erop komen, maar nu gaan we bij de tafel van de broden. Juist, we zullen die komen. Nós também aqui que pão te sigue bisa nós. Waarom? Omdat wij gaan nu kijken wat de brood ons vertelt verder. Juist. Bom aqui. Dus nós te corda e cita com de bisa. Ja. We gaan de citaat herinneren. Die het volgende zegt. Juist. Com de bisa evangelho é maravilhoso simplificador de problema na vida. Ok? Matrimônio ser pervertido para picar, pero é propósito de evangelho para restaurar sua pureza e boniteza. Ja? Oké, broeder, dat ging een beetje snel voor mij. Ja, kun je het wel lezen op de scherm? Als iedereen op de scherm kan lezen, dat zou wel fijn zijn. Sí, no, pero hermana mesmo, ¿me puede ser? Ik kan er niet zelf... Ah, oké. Ah, yo ahora me tengo que repetir. Ok. Ja, dat is simpel.
Ok, evangelho do maravilhoso. De evangelie is een wonderbaarlijk. Simplificador de problemen aan die vida. Simpel gemaakt van de problemen van het leven. Juist, matrimonio. Of uitgebreid van de problemen van het leven. Juist, matrimonio a ser perverti pa pica. Kiko awardo Matrimonio. Matrimonio. Ja. Awardo permiti pa pica. Perverti. Oh, de huwelijk. Een moment, perverti. Een moment. De huwelijk is pervers geworden door de zonde. Pero ta e propósito di evangelio Maar het is het doel van de evangelie para restaurar su pureza y boniteza. om de mooiheid en de puurheid te herstellen. E de bi Senhor e den Hebreu Antjes 3:4. In Hebreeërs 13:4, Ja. het volgende. Lage matrimonio guardo honra pa tu rende. Y lage e cama matrimonial te sin mancha. Pa sombra, Dios lo juzga fornicador nang y adultero nang. Ze kaptele? Hebben jullie dit Bijbeltekst kunnen Ja. denken of kijken? Correcto. Dus, pan is de palabra de Dios. Dus het brood dat het woord van God is. Juist, no solamente papi die salvación, waar de lei gewoon het eerste mandamento riba su sosini. Het gaat niet alleen over redding en over alleen de 10 geboden te bewaren, te heiligen. Wat kan je niet horen? Wat? Ja, te keren tu Micah in de ela me dispare. Nakasport je pasa sport Namorado. Oké. Yes, oké. Dus, de outra palavra sim, que men die matrimonio também da parte of the word explicar de evangelho. Eu estou escutando, hermano, mantém na mute segundo. Dat ging vanzelf. Ja, oké. Sorry. Het huwelijk is ook een deel van de evangelie. Juist, correcto. Juist, maar blokje door. Oké, het is een que me ayer nos touch e parte die appetit. Gisteren hebben we het deel van appetiet erover gehad, of we hebben het erover gehad. Juist, con het também een rol ora nos come demasiado of come cierto cosa picante. Dat een rol speelt als we te veel eten of als wij te pittige dingen eten. Juist, dus te perde e controle eigenlijk je deseo ng carnale, passion ng about the land. Dan verliezen wij het controle over de vleeselijke passies. Juist, dus tanto carne, langs wie ze comida animal, e também stimulante nang. Dus dierlijke eten en ook stimulans, producten die stimulans geven. Juist, e também langs wie ze bebida nang fermenta. Dus ook gefermenteerde dranken. Juist, dus we tour eigenlijk te connecten of te ajuden ons bij dingen conditionen. Zulke dingen helpen ons of brengen ons naar deze conditie. Juist. We zullen die ons que vencen, te verraten vencen, ons que vencen. We willen overwinnen. Juist, nos kan je victoria riba qualquer tentação de Satanás. Juist. We willen overwinnen op elke qualquer tentação, qualquer tentação warami man. Ah ja. Op elke verleiding van de Satan. Juist, we zullen bisa peresnango te cativo di appetito lo falla de perfeccionar e karakter Christian. Omdat degenen die slaven zijn van de appetiet zullen mislukken in het proberen te karakter te perfectioneren.
Correcto. Dus, het is nossa mira que comida, apetito, de nubla in mente também. We hebben gezien dat de eten en de appetiet. Juist, hier Sorry broeder? de nubla in mente. Dus. Die blokkeert onze mentaliteit, onze hersens. Juist, of het usa dan, dan bisa também hasta estômago de busca energie en dan veel andere comida. De maag die moet ook gebruik maken van energie. Juist. Mire, dus de otra palabra, en mente nota 100% por capta, por toma decisión sagrado. Dus onze mentaliteit is niet 100% beschikbaar om goede beslissingen te nemen, heilige beslissingen te nemen. Juist. Dus die kon Dios te papi con nos a través de nos of na nos mente. Omdat God spreekt tot ons via de hersenen eigenlijk. Juist. Dat betekent provéu de visa cuida vo mente of vo pensamento mais culturcos que we in mundo. Daarom spreken ze bewaak je gedachten. Vooral je gedachten moet je bewaken. Juist. We zouden ook verder nos faia com uno. Maneira Santiago Deus de eerste visa nos te faia com tucos. Vanaf het moment dat wij met één de fout ingaan, zoals Jacobus, hoeveel broeder? Santiago 2:10. Jacobus 2 zegt het volgende. Juist. Oké, dus si we faia com we faia com tour. Als jij in één punt struikelt, dan struikel je in alles. Juist. Que men de outra palavra papiando de paixão animal of seks sin temperança. Sprekende over iets net als seks zonder matigheid. Juist. Oké, we laten zo dos teksten op het screen. Laten we op de scherm een tekst of een citaat zien. Het is een ding, Filippenzen 4:8, finalmente, Romanen. 4:8 zegt het volgende. Ja, finalmente, Romanen, tudo lo que está verdadeiro, tudo lo que está honrável, tudo lo que está justo, tudo lo que está puro, tudo lo que está bonita, tudo lo que está de boa fama, se tem alguma virtude e se tem algo digno de alabança, laga essa que ocupar vossa mente. Ok? Dus, nos mente, em primeiro lugar, é muito importante para não guardar, para pôr informação correta dentro. Daarom is onze hersenen heel belangrijk om goede informatie te kunnen krijgen. Juist, en toen pensei inimigo que sai de só bombardear-nos com informação incorreta, não sagrado. En daarom, omdat de vijand weet dit heel goed, hij probeert ons foute informatie aan ons te geven. Juist, dus die kon equipa nos entregar nos mes ne paixão de massa boa, mas sushi, mas degradante. Omdat hij wil dat wij ons geven aan degraderende passies, de laagste van de laagste. Juist, en toen het zie je também, ding e kamer matrimonial. En dat doet hij ook in het huwelijksbed. Oké, 1 Corinthians, het is nos assim aqui, 10:31. 1 Corinthians 13? 10:31. Oh, 1 Corinthians 10:31. Juist. Assim então cego você tá come of bebe of. Kiko que você tá assim. Ok? Assim turpa e glória de Deus. Que men kiko que você tá assim. Assim é a glória de Deus. Oké, alles wat we doen, moeten we ter ere van God gedaan worden. Juist, agora. Dus papiando de mente com Deus que para nos cuida mais que outra coisa que tem no mundo. Sprekende over de mentaliteit dat God zegt dat we moeten heel waakzaam zijn erover. Juist, a parte de comida, não se bisa hoje, música também tá muito importante nos paraquedos de hoje. Naast de eten. Op je de stem.
So, comida no se mira que we poder stimular e passionan massa bouw. Dus we hebben gezien dat het eten stimuleert de laagste passies. Juist. Pero no se mira que lo cual que no se escucha también es importante. Maar we hebben ook gezien wat wij horen is ook heel erg belangrijk. Juist. Romanos 13:4 dice lo siguiente. Romeinen 13:14 zegt het volgende. Ma bistiboso que o Senhor Jesus Cristo e não hace provisão para a carne para cumprir com seu mal desejo. Mire? Dus juist, dus aqui eu não estava pensando de não visa carne literal como tu compra no supermercado, pero essa que é desejo não, não visa coisa de picar, desejo na baixo. Hier spreekt hij niet over letterlijke vlees, maar over de begeerten. Juist. Sorry. Laten we maken, por ejemplo, cantico. Laten we een voorbeeld kijken, bijvoorbeeld een lied. Juist. Aqui na wak diz el lyrics zo. Diz wak el lyrics je cantico. Even kijken naar de lyrics op de scherm, alleen kijken. Juist. Het bisa, laat me diz lezen, lijn wak, lo que de bis, e cantico. Essa aqui também é soul. Cantico op je slow. Dit is een rustige muziek. Juist. Juist. En dat bisa, laat me zo'n staan met een mieke tentabo, mieke please you, que me agradable, mieke, essa é de lyrics, no? Mieke mostravo baby, como me stedivo. En dat is die bisa, zie? Ik wil je plagen. Ik wil je behagen, ik wil je begeren, volgens mij. Oké, mieke mostravo. Ik wil je laten zien. Juist. Kom je met stable. Dat ik jou nodig heb. En de tweede bisa die doos strofa. In de tweede strofe? Juist, mieke body. Ik wil je lichaam. Juist. Completo mio, men tiene ultimo gota. Ik wil je hele lichaam tot het laatste stuk. Ah, que pabo, é palavra roller mentira papimento o aqui de minha mente. I want you to holler, qual é a palavra no papimento? Contal. É da seguinte visa, sim, um style visa dus me que pabo, que da, nou visa, he want me to stop. Dus eigenlijk, me que pabo que da, style me ne pidi teuro ku, o visa da basta, teuro o visa me da basta. Eigenlijk, deze lyric zegt, ik wil dat je komt tot je zegt, nu is het genoeg. Juist, dus bij de bisa, met de rest die is aqui outro mister, e de bisa, Kempo Gustavo meneer mi. Wie kan jou leuk vinden net als ik? Juist, Kempo seks meneer mi. Wie kan jou seks geven net als ik jou geef? Juist, Kempo tratavo meneer mi. Wie kan jou behandelen zoals ik? Massa boy bisa Kempo hasie meneer mi. En onderaan zeg ik, wie kan het doen net als ik het kan? Intera noche, etcétera, etcétera, etcétera. De hele avond, enzovoort, enzovoort. Juist. Que mij asaki, laat ons zien, als je een canción, eigenlijk erbij. We hebben simpelweg één lied gepakt. Juist, erbij streed riba e punto que se tratando de noche. Pasión animal, intemperancia sexual. Die gaan regelrecht naar de dierlijke passie en naar onmatigheid. Juist, você tiene de visa wel, pero você, se me te casar, não tem nada malo com me escute, é tipo de cantiga na que você, que lantum come de mim, me te casar toch? Oké, soms zeggen we als getrouwde paar, het is niet slecht om deze liederen te luisteren, omdat zij toch getrouwd en al zou deze lied iets in mij ontwaken, we zijn toch getrouwd. Ja. Het is niet slecht.
Yes, pero en primer lugar, onde cantica que te bini, de onde te bin, qual é sua fuente? Als eerste, van waar komt deze lied? Wat is de oorsprong? É de harmonia que a palavra de Deus seguro que não. Is die in harmonie met het woord van God? Helemaal niet. Correcto, Helemaal dus lo que é talante de bom, tá nada bom. Nada bom em talante de nós. Dus wat deze lied in jou wakker maakt, is helemaal niet goed. Juist, agora. Dus papiando o dingen serie aqui de santuário, wanneer we tocando. En sprekende in deze serie over de heiligdom leer, Juist, com conexão com matrimônio, dus esposo e esposa. over de correctie van de huwelijk, dus man en vrouw. Dus acaso em mente no te camina Deus que sinta o trono de Deus? Dus als de mentaliteit niet Em mente, is, ja, hersenen, e não ja, Deus que sinta. de gedachten, als de gedachten niet zitten waar God wil zitten, Juist. Maar dit is pues de nos mente, Deus que forma nos carácter, correto? Dingen mente. dus in onze gedachten wil God onze karakter vormen. Juist, maar zo ideeën, ik esquibi su number, dus nome die tata, nome die juno, se reseaiera. Dus daarin wil God de naam van de Vader en de Zoon schrijven. Dat hebben we gisteren gelezen. Correcto, dus se nós ia na nos mente, cuyenco e mundo, tu recantica na aqui, nós te base te chuchando el lugar santíssimo. Nos Als wij mente. met deze liederen onze gedachten vullen, dan zijn wij de heiligdom leer aan de vies maken. Juist, en dat moet ik een terre corpo de bira corruptível. Oké? De corruptieve van Mavisa. Sí, Even. corrupt. Ja. Corruptieve. Dan wordt de hele lichaam corrupt. Juist, laten we zo aqui Salmo aqui, Salmo 133 no tele. Laten we deze psalm kijken. Broeder, kan u herhalen? Psalm hoeveel? 1, versículo 33. No tele. Psalm 101 en versen 33, toch? Juist. Oké. Dus er is lomi no pone nada malo delante de mi wowo. Zie je me? Dus als nos wowo, nos mira nos mente, nos wowo, tu resaki na nos tinko proteger. Dus hier lezen we dat we moeten zelf onze ogen, alles beschermen. Juist, contra influência na malo, ok? Contra influência na malo de inimigo. We moeten beschermen tegen de slechtheid van de vijand. So, cara bom, é caminho de Deus, na onde está trove, ding é santuário. Laten we herinneren, waar is het weg van God? Het weg van God is in de heiligdom. Que men turcos que te desviar foi lo que é santuário tindenje, nós temos que lagar banda. Alles wat van de heiligdom weggaat, Yes. hier maar. Sim, dus turcos que te desviar nós, foi lo que tindem, nós temos que lagar banda. Alles wat afwijken is van de heiligdom, Yes, nós temos que lagar banda. Se nós que moeten we aan de zijkant laten. se nós que topa com Cristo de lugar santíssimo. Als wij Jezus willen ontmoeten in de heilig der heiligen. Ja, is dat de tekst aqui, Provérbio 4:23? We hebben de tekst Spreuken Sim, 4:23. 4:23. Spreuken 4:23. Ja, isso deve ser o coração riba turcos, mas somba eta é fuente de vida. Ok, dus nós mira também, dus pensei, nossa touch é parte de excesso sexual. Daarom hebben we het deel gesproken van overmatige seks. Sim, mas o de consciência swak em mente. Ok, nós não estamos bezig de cuidando em mente, nós se é demasiado.
wij maken de hersenen, onze gedachten, mentaliteit allemaal zwak. Juist. Ok? Agora, você timbe, miro manos timati, menos não te querer que timbe certo conosco, nós te wak escute te influência bij ons. Omdat soms geloven we niet dat sommige dingen hebben invloed in ons. Nós te pensa que nós te duro, nós te toro. Ja? We denken dat wij, kolonisatoren, we denken dat wij een stier zijn. We denken dat wij een soort stier zijn wij. Ja, dat is te fuerte, nada um patumba nos. We zijn sterk, niks kan ons laten omvallen. Juist, pero qualquer porta que nós laga abrir, bij we de moesten nos que inimigo de drinta. Qualquer porta. Maar de Bijbel zegt ons duidelijk dat elke deur die wij openlaten, daar komt de vijand binnen. Juist, pensei Job, abisa de Job 31:1. Daarom Job heeft gezegd in Job 31:1. Ele wak, minha sera aliança com mi woonang. Ha? Com anto mi por wak virgem. Oké? Dus kiko Job a ser aliança com ele. Hebben jullie gezien wat voor bond heeft Job gesloten? Kusu woonang. Zijn ovens. Juist. Ala me diz botar riba screen, pessoal, tour e informação aqui no nossa aqui foi die essa aqui não. Vemos te mirar riba screen. Oké? Laten we even kijken op de scherm, dat alle informatie heb ik uit deze boek. Boeken. We zo meteen a Bijbel, Hogar Cristiano, Condição de Niño e Testimonios on Sexual Behavior, Adultery and Divorce. Foi 4 boeken aqui, tour informação dessa aqui. Oké, broeder heeft van al deze 4 boeken informatie eruit gehaald. Juist, waka wo miranso, awo eko vervelen de bing. Oké? Nu gaan we kijken, nu gaan we zien, dan nu komt het vervelende deel. Paso wak, hoop die nos die mucha nan toch? Mucha chiquillo, tieners, oké? Omdat vele van ons hebben kinderen, hè? We hebben tieners bijvoorbeeld. Juist, de tieners nan te para bira grande, después mané no sta me bira grande. De tieners worden groot, net als wij groot zijn geworden. Juist, dan mensen worden die train, pero wak de wisiki. Ze moeten getraind worden, maar kijk wat het zegt hierover. Is child guidance, wat de visa. Hoop die hoven dan te ansioso pa boekinan, oké? Veel van de jongeren willen heel graag boeken. Ja, wat is aqui korabong? Dit tempo die hermano wij dat ding hopi boekie eigenlijk. In de tijd van Ellen waren er heel veel boeken. Novellen dan dat we de waruskibi den boekie. Soapseries werden geschreven in boeken. Juist, que men die dat ding machado kon aan meneer dingen awaki. Er waren niet zoveel dingen zoals wij tegenwoordig hebben. Juist, que menos se nos telefoon klik, ja nos aan je toe koken we nos die land. Dus nemen we onze telefoon, dan klikken we en dan hebben we alles. En dan is het dan te lezen toe lokken dan por hanja. Ze zegt hier verder dat ze gingen lezen alles wat ze konden vinden. Juist, emocionante historia en die amor, imagen impuro, die een influencia corrupto. Verhalen met, even kijken, impuro. Met onzuivere plaatjes. Ja. Dat geen goede influentia. Geen goede invloed had. Juist, en dan de waktoer, het plaatje dan, die in de moe sunu cultuur economie. Ze gingen alle plaatjes zien van naakte vrouwen. Juist, en toen is het al final te corrumpina mente, corrumpina imaginación. En dit maakte hun hersenen, hun mentaliteit helemaal corrupt. Hun gedachten corrupt. Juist. En toen después, ne letter karate bouw, het de bisa. En daar helemaal beneden in de rode letters. Ja, de bisa después te sigi picanan y crimen nan kuta trece ser nan forma. Después te sigi picanan y crimen nan.
En daarna komen er zonden en criminaliteit. Kuda tres ser na forma na imagen de Dios. Dat brengt mensen die in het beeld van God zijn gemaakt. Klopt dat, broeder? Sim, dus sim, sim. Através na mesmo nível que bestia. Oké, sorry. Ik ga het nog een keer herhalen. Ze brengen mensen met deze dingen die in het beeld van God zijn gemaakt, worden ze als beesten of gaan ze als beesten gedragen. Juist, finalmente hinken aan de perdition. En uiteindelijk gaan ze allemaal verloren. Juist, zo. Wanneer ze studiëren, dat foi chiquito. E coisa na que worden formado in mucho. Zoals we gisteren hebben gezegd, vanaf kleins af dit dingen worden geformeerd in het kind. Ja, especially als de visa e mama, por exemplo, que preparar comida, mas eu aqui que te botar riba mesa para su junam. Dus we zeggen het volgende. Sorry. De moeder die het eten klaarmaakt, moet goed kijken wat ze op tafel zet. Juist, zo. Laga no so ak parte que não, me te quero não se lesse texto que cá me te diz bulela, mas bom wa que sa. Oké, laten we deze stukje op het scherm kijken. Pasomba, nossa bisa ko maneira Hebreu de 3:4 de bisa. Omdat we hebben gezegd, net als Hebreeën 13:4. Sim. Quando bisa lage matrimônio waro honra para tu rende e laga e cama matrimonial te sem mancha. Oké? Omdat we hebben gezegd, laat de echtelijke bed zuiver. Niet zonder, laten we de echtelijke bed zuiver laten. Juist, hoe met die bisa Romano een koos, hoe ben je veel? Ik ga jullie iets vervelends aan jullie vertellen. Juist, we zullen trouwen, hoe je bianos a pensa que den kamer, bopasi, turcos. Como assim é de soms denken we dat in de slaapkamer kunnen we alles doen wat wij willen. Juist, we sommige janos te casar, onde é pensando de casar. Omdat wij denken, we zijn getrouwd. Dit is meer voor echtparen. Juist, we passen te komen zo een kamer matrimoniaal te samen. Je kan van alles doen omdat hoe zeg je dat? De huwelijksbed is heilig. Juist, zo wat. Het is bisa, kijk het resultaat die doen een libertad na e passion aan bouw. Het zegt het volgende. Wat is het volgende? Of wat is de resultaat als je de laatste passie laat doorgaan? Oké. Het bisa, e kamer die droom Camina e angela di Dios mister presidi. De slaapkamer waar de engelen eigenlijk zou daar zijn. Tabira impio, dori praktika ng impio. Tabira, si. Wordt onheilig of goddeloos. Tabisa ipa sombra animalismo vergonzoso da gobernar. Omdat het dierlijke, schaamtelijke dierlijke dingen regeert daarin. Corpo te corrompi, prática non repugnante, te conducir a maleza non repugnante. Lichaam is corrupt en prática non repugnante. Degraderende praktijken worden plaatsgenomen daar. Die brengen naar ziektes. Juist, entonces sigue visa, lo que Dios ha dado como bendición te vira maldición. Wat God als een zegen heeft gegeven, wordt te vira maldición, dus een vloek. Wordt een soort vloek. Juist. Dus, kita pasa, wanneer we studeren aqui dan. Wat gebeurt? Zoals wij nu aan het bestuderen zijn. Juist. E presença de Deus messe por reina, dinge kamer camina botai. De tegenwoordigheid van God moet overheersen, moet daar blijven in de slaapkamer.
Juist, angelang met zijn potee, met zijn pokeda ideeën. De enkelen moesten daar kunnen blijven. Mensen koken de santuario dat ding angelang aan ribe muraien. Zo, angel ribe muraien. Net als in de heiligdom, er waren ook engelen in de muren. Juist, kemendi, loket het tumologa ideeën, messe porte conforme voluntad de Dios tambe. Dus wat gebeurt in de slaapkamer, conform hoe God het wil. Juist, oké, hoor. Dus, practicaren no santifica. Dus onheilige praktijken. Ore tumologa et de boete con onze kurike angelen. Laat de engelen weggaan vandaar. Y lógicamente, ora que angelang nos kurikunan king te binnen suluga. Dus wanneer wij de engelen wegjagen, wie komen op hun plek? Meneer Mateo de Bisa, ku diabel te dal un ronchi, ora que je casba chiquetasi, de busca siete otro na mas pillo kune. Dus zoals Matthäus zegt, wanneer de vijand rood loopt, en dan komt die binnen in de huis, dan komt die met nog 7 demonen binnen. Que men de otra palabra, tien diabelan, den kamer die hoop die nos de Christian. Dus met andere woorden, in onze slaapkamers, in christelijke slaapkamers zijn heel veel duivels daarin. Juist. Die mensen pensen dat ik ook in 10 dozen meerdere kimiasi. Soms denken, maakt niet uit wat ik doe. Pero nós mira que nós donando acesso ne inimigo padriente de nos cas que praticaram aqui. Hier zien we dat wij aan de duivel toegang geven met deze soorten praktijken. Oké, agora ene de mij pondrá wie 4 praticaram animal. Dus iemand zou vragen, welke zijn de dierlijke praktijken? Oh ja. Niet nou die mensen naar meneer aan ta. Ik hoef ze niet te gaan zeggen zoals het is. Ja, is letterlijk en figuurlijk. Letterlijk en figuurlijk. Ja, pero ora nos waki que bese nantasi. Oké? Dat is een idee. Maar als wij gaan zien hoe de dieren met elkaar omgaan, dan krijgen we een beetje zo'n idee. Ja, zo dan zo ako een cachorro met een jeger ze que cachorro moe que tasi. Als wij een mannelijke hond zien, hoe ze een teef pakt, dan we zien hoe ze de teefje pakt. Juist, dus de otra palabra, seks oral, por ejemplo. Met andere woorden, bijvoorbeeld orale seks. Sabe que te hiba también en Malese dan. Die brengt mensen ook, brengt ook ziektes mee. Juist, het hiba back eigenlijk, wat een practica santo eigenlijk. Het is niet een heilige praktijk. Juist, dus practicamente die seks oral, ta un party animal, wanneer ze lezen aan de keer. Dus orale seks is een dierlijke praktijk. Ja, dus het is een aan, mas e passionan animal te ser hasi. Omdat zeg het volgende, omdat er dierlijke praktijken worden gedaan. Revisa, más fuerte na lobira y más violento. Dan grito nan die complacencia lota. Zullen ze harder worden en dan zal je meer geschreeuw horen. Ja, es gente hombre yene mueve kutin temor de Dios, dat despertar nan poder, nan deber. Nog een keer. Revisa laga, gente hombre yene mueve nan kutin temor de Dios. Laat mannen en vrouwen die vrees hebben voor God. Despertar nan deber. Wake up. Wakker worden naar hun daden. Basta di kon wak, aki wat de mira kuta hoop dat wa ete pa piano ke mundano na kinan. Hier zien we dat hij spreekt niet tegen de mensen die in de wereldse mensen. Juist, dus ik praktica na aki te tumaloga tambe entre nos.
Kuti é verdade. Omdat deze soorten praktijken worden ook genomen bij ons als christenen. Juist, então pensei nós mira back o resultado de nos descendientes não of de igreja. En daarom zien we de resultaten bij onze Zijn descendientes, kinderen. onze kinderen en Ja. ook in de kerk. Er is een hoop christian professor dat sofre laten we zeggen paralysis de nervio e cerebro. We zien dat veel christenen mentale paralysis, verlaming, Juist. ja, mentale verlaming krijgen. Die Panang, lijken erop. juist, para motivo de não intemperância de direção aqui. Door hun onmatigheid in deze richting. Juist, que men wak dat foi tempo não ja, die testament biotere kon aqui da waru praticante aqui. Deze praktijken waren vanaf altijd, van de tijd van de Bijbel. Is Juist. Is No, niet no, no. in deze tijd dat het Juist. gebeurde. Maar Toen- op die tijd, Correcto, dat ding, laten we zeggen seks anal. Toen kon hij te veel tempo ja. was het anale seks vanaf de Bijbelstijd. Juist, maar dat ding orgia, cultuur kon hij op traceback voor de tempo die testament bio op je. Dus er waren orgieën en dat kan je wel zien in het Oude Testament. Juist, je bent nada novo, pero Dios está dando nos atención. Het is niks nieuws, maar God trekt onze aandacht. Juist, men, wat de mira, riba screen wat de mira con dame su boca mira. We kunnen op het scherm zien hoe is de dames mond geworden. Juist, je hoort de party patras de suma bowie. Malesa dan. Even wachten, broeder. Juist, nee, op riba screen met hem do portret. Oké, dat zie je op de scherm, die twee Juist, foto's. correcto. Então, orbo mire ko aqui com nos está assim oração, ribe prática na aqui e evita Deus sua presença de nos câmara matrimonial. Wauw, als we deze dingen zien, hoe kunnen we gaan bidden als we deze praktijken hebben? Juist, maar mire que men ding ora nos hace tipo de coisa na aqui, como ajude Deus. Als wij deze dingen doen, deze praktijken doen als kinderen van God, Juist, nós está invitando o inimigo para tomar controle de nós. wij nodigen de vijand om controle over ons te nemen. Juist, então está preparado para as coisas mais crueles in die voor. En dan bereidt hij jou om nog ergere dingen te gaan maken. Juist, você tem nós um pouco compreender com gente de Deus portar, por chegar assim na lei de rei para gente. We kunnen niet begrijpen hoe iemand mentaliteit Iemand, zo ver komt. não, homem de Deus, of gente de Deus, um cristiano. Als iemand die christelijk is, iemand kind van God is. Juist, como ele chega até assim na lei o caminho ele chega. Vamos imaginar, bom. Hoe is die zo ver gekomen? Waar die is gekomen? Dat kan je niet eens denken. Ja. Juist, wat is gente que tá para dilante aí, tá essa coisa. Dus de persoon daar staat voor jou. Heeft die persoon dat gedaan? Juist, mas ela guarda preparado em câmara, não, inimigo, não. Preparado em câmara. Só ela permite. Omdat die persoon is voorbereid daar in die slaapkamer door de vijand. Juist, go, não solamente esse, portava de viso que me notasse com aí. Ja, misschien zeg je nee, ik doe zulke dingen niet. Juist, pero portava de bij, wat te compra, por exemplo, handboei, coi mara na cama que com aí. Ja, maar misschien ga je handboeien kopen of touwen kopen om vast te binden aan het bed. Juist, então você que sweep, kiko que com aí. En dan kom je met een zweep. Juist, het ene is het exciting, no? Het exciting. Sommige mensen zeggen is dat om excitement op te wekken. Juist, het land, no? Het stimula
Koken we te zien. Stimuleren wat jij wil gaan doen. Correcto, pero ¿qué te pasa? Wat gente que te hace el acto por ejemplo, de dos esposo y esposa. Weet je wat gebeurt? De man en de vrouw die deze praktijken gaan doen. Ja, es que te hace, te prepara su mes. Maar Jan, dus que puede que sin aleu die repo in de mes. So ya la trainen kan we no. Nog een keer, broeder? Sí, door de praktijk aan een te train su mes. Oké? Oké. Door deze praktijken, dan gaat die mensen oefenen. Juist. Te puede que sin aleu die repo in de mes también. So ya te instrumenten no. Dan kunnen ze zo ver komen dat ze kunnen mensen verkrachten, omdat het zit al in hun hersenen. Juist. Jij mente te controlar cada inimigo. Pero dingen kamer matrimonial. De hersenen zijn al onder de controle van de vijand, omdat dit is gedaan in de slaapkamer. Juist. Meneer de wisse que a esposa não me ajuda su esposo de con aqui. En hier Of vice versa. Dat de vrouw moet de man niet helpen in zulke praktijken, maar ook niet de man met de vrouw. Juist, pessoal, ik kan aqui também um droga. Cada vez meneer mannen vai te visa. Omdat het als een soort drugs, zoals zuster Ellen die wij zegt. Ele visa e parte lila e te busca objeto na novo palanta e intensificar. Omdat ze zoeken een nieuwe dingen om deze meer intensief te maken, als ik het goed begrepen. Sí, correcto. Su pasionan infernal, que me die pasionan diabolico me avisa con ella. Dus satanische passies worden ontstaan. Ja, is pues maar ja, ela zie kon not ayudando, maar tengo así algo más erg. En omdat ze deze dingen al hebben gedaan, maar omdat ze al hebben gedaan, ze zoeken nog iets ernstiger, omdat dit ook meer excitement. Juist. Que me coi in su mente de mal, als we zeggen, endemoniaca. Die persoons hersenen is helemaal duivels geworden. Y Dios no te reina y ding. En God regeert niet daarin. Pero bouw die pensamento que tú lo que me haces te santo. O sea, cama matrimonial te santo. En met die gedachtenis, wij denken van alles is heilig omdat ik zit in een heilige bed. Of ik lig in een heilige bed. Você deve ser esposa também, te vira jaloers die esposo e te sospechar que se é uma oportunidade. En daarom wordt de vrouw jaloers, omdat ze gaat de man verdenken en als zij de kans krijgt. E te dirigir seu mês naar outro com mesma facilidade não conhece. Dan gaat ze naar iemand anders die zo makkelijk met een zo makkelijk manier. Ja, e deve ser também que não te controlar para a consciência of temor de Deus. En dan zien we dat deze persoon niet onder controle is door God. E deve ser tur e barreira não santificar aqui te ser deprobar. Alle echtparen, heilige echtparen, Barreira worden niet goedgekeurd. Barreira. Dus tur e barreira não aqui santificar. Al deze echtparen die heilig zijn. Te ser de no barriers, no pareja. Sorry, barriera. Barriera. Grenzen. Ja, barriera of grenzen. Yes. Ja, sorry, ik had het anders verstaan. Deze grenzen, barrières, ja. Santificar. Die niet heilig worden, of die heilig zijn. Sí, te ser deprobar. Worden niet goedgekeurd. Juist, que me han worden deprobar para pasionan luxuoso. Of pasionan abou. Worden niet goedgekeurd door. Even kijken,
De probabil passiona luxuoso, que men passiona bo. Worden dat is de roba. Ja, worden door deze Passies. Lust, passies. luxueuze passies. Ja, todo lo que da divino de esposo, da vir un sirvido, di sabisa, ja, passionan aqui. Dus alles wat heilig is in de man, Ja, da vir un sirvido, juist. wordt hij een dienaar. Wat een moeilijke citaat, broeder, sorry. Ja, oké. Dus aqui na nossa mira eigenlijk com teoria do pundromes verdade kon ik het para escrever. Dus soms vraag je jezelf, zijn deze dingen inderdaad Juist. geschreven? Pero het para escrever die komt, zo Dios estima nos, te kon je nos visa. En waarom staat er geschreven? Omdat God houdt van ons. Juist, en toen ik spaar nos die toere kon aqui. En hij wil ons besparen van al deze dingen. Die maleza dan. Van ziektes. Ok, que o inimigo tem acesso na nós. Inimigo Dat de tem. vijand toegang krijgt. Ja, dus Deus que proteja, que spar nos. God wil ons beschermen. Hij wil ons besparen. Ja, você deve ser nota amor puro e santo da lo que te iba esposa. Nota amor puro e santo da lo que te iba esposa. Is niet de pure liefde en heiligheid die brengt naar de vrouw. Para gratificar e inclinación animal de su esposo. Dat de dierlijke praktijken van de man accepteren. Als ik goed begrijp. Sí, de gratificar e inclinación. De outra palavra é ayudar de su inclinación animal. Of helpen de man in zijn dierlijke passies. Juist, você deve dizer, se tem amor e sabedoria verdadeiro, que minha esposa, Als de vrouw echt wijsheid heeft van God, juist, amor e sabedoria verdadeiro, dus ware liefde en wijsheid, que lo hace? Ele diz, wat zou zij doen? ele busca para desviar sua mente for de gratificação de paixão luxuoso. Dus je hebt desviar sua mente voor die coisa. Mais fácil, visa. Dus zij zou deze dingen te ontwijken, wat de man mee bezig is. Juist, então e não também meio com dingen assunto. Dus dan gaat zij niet meedoen in wat de man ermee bezig is. Se estime de verdade. Se estime de verdade. Als zij echt van hem houdt. Juist. Pero het aí bena het tema nan, laten we zeggen, elevar espiritual. Dus het aí bele eigenlijk in economie Maar spiritual. zal hem leiden naar, zij zal hem leiden naar de geestelijke dingen. Juist. Mire, dus het parte nan que dopo importante. Miro mano stima. Oké. Lieve broers, deze zijn heel belangrijke dingen. Juist, en not fácil de horen. Soms is het niet makkelijk. Você deve saber requerir hoop e sabedoria e paciência e também coragem moral e força. Omdat het vergt heel veel wijsheid en bemoediging of moed. Juist, juist. Que men die persoon betinko wa ene ta alme tako betinko juda salva. Ook sa. Omdat je moet kijken, deze persoon, dit is een ziel die je moet gaan helpen om te gaan gered worden. Juist, persoon, no se corre texto lá, o axi mitieri va scream, o aqui de visa aqui não. Exodo dan 25. Exodo. Laten we even naar het scherm kijken, Exodus. Sim, 20 vers 5.
Exodus 20, vers 5. Ele disse, não adorar nem servir, para somar ame Senhor, o Deus, tu Deus e a luz. Ele disse, quem é a bichita e iniquidade de tata nan ribe yunan. Ribe é de 3 e é de 4 gerações de esnaguto de ami. Ok? Agora, o que cita aqui é contexto de versículo. Laten we deze citaat in de context van de Bijbelse vers kijken. Ele diz, maior dan generalmente não te sospecha, escuta, bom mama gutata nan, não te sospecha. In het algemeen, ouders hebben geen vermoed. Kuna yunan te compreender nada de abicio aqui. Dat ze niet begrijpen of ze begrijpen deze dingen. Ok, então pensar, não, eu estou muito chiquita, essa nada, essa sinti nada. Omdat soms denken we, oh die kind is klein, hij weet van niks of zij weet van niks. Pero aqui de vez tem, oh, Picasso é maior dan de pecador dan verdadeiro. Maar hier zegt het dat in vele gevallen de ouders zijn de zondaars. Ja, is pessoa não abusar de um privilégio na matrimonial. Te dizer. Omdat ze misbruik hebben gedaan van hun privileges. Não, mas então die mensen na seguir de paixão ng animal, vou seguir lezen. Sobre a parte, não? Uiteindelijk zien we dat ze de dierlijke passie hebben gevolgd. Ja, você deve ser muito não conhece de é maior não aqui, quase invariavelmente. Kinderen die worden geboren van deze echtparen. Lo adoptar naturalmente é hábito não repugnante de vício secreto. Zullen we deze deze gedragen van hun ouders overnemen? Ja, is picana die taten aan lo kairiba nan yunan, paso me taten aan aduna nan seyo di na mes inclinatie aan luxuos. Oké, dus deze dingen van de ouders zullen op de kinderen zullen op de kinderen vallen, omdat de ouders hebben hun gezegend met deze praktijken. Ja, is que men die eigenlijk foitje wat de mire moet je comisa mishe. Dus we zien dat vanaf kleins af de kinderen beginnen hier aan te raken, daar aan te raken. Te veel nange korte comisa. En daar beginnen de dingen. Zo wakker te zeggen bisa kinan. Laten we kijken verder wat er hier zegt. Ja, is we de bisa na me kwentiki ma bou. De bisa het wordt practicana un grado alarmante, dus masturbatie. Omdat het wordt op een alarmerende manier de masturbatie in praktijk gebracht. Dus wij weten het causa malese die quasi toesoorten. En dit geeft veel ziektes, verschillende ziektes eigenlijk. Het is hasta mucho nan chiquito, baby, nan nascimento. Zelfs baby's vanaf hun geboorte. Ja, nou, zie je? Dat is irritabiliteit natural. Dus natural. Juist. Irritabiliteit, toch? Irritabiliteit. Ja. Geïrriteerd, toch? Organon. Dus geïrriteerde organen. Ze worden met geïrriteerde organen geboren, zo bedoel u? Ja, seksueel, zie. Met seksueel geïrriteerde organen. Abo wakker de wissen. Tahanya alivio momentâneo ora nang hunga kunang. Dat wissen. Dus alivio, een moment alivio. Ze krijgen verlichting als ze met hun gaan spelen. Juist, lo que solamente da aumentar e irritatie eigenlijk. En in plaats van verlichting, dan gaat de irritatie groeien eigenlijk. Je te condiciona un repetition die acto. En dat de actie of de praktijk wordt herhaald. Te ora un hábito te worden estabelecido que te aumenta
con een crecimiento. Mire? En dat wordt een soort gewoonte. Totdat die helemaal neergezet is. Juist, juist. Dus de outra palavra foi chiqui. Ik weet hoe we zo horen. Alimenta. Dus vanaf kleins af wordt dit alimenta wordt helemaal opgevoed. Juist. Romana ta PC, Dios te visando nos a noche. Con serio é assunto aqui tá. En daarom, broer en zuster, God zegt ons hoe serieus dit is. Juist, pessoal trove. Nós um pueblo que tem que bij topa Jesus. Omdat nog een keer, broer en zuster, wij zijn een volk die Jezus moet tegemoet komen. Eu nós penso, nós por skip is aqui, topa com Jesus toch nos te equivocar. En als wij denken dat we dit kunnen overslaan en toch Jezus ontmoeten, dan zijn we heel verkeerd bezig. Sommer de bisa, é praticar de hábito en secreto. Omdat het zegt het volgende. Geheime praktijken. Juist, que significa eigen de outra palavra, masturbação. Dus met andere woorden, masturbatie. Juist, secret vice, meneer de bisa in Engels, secret habits. Het bisa, seguro te destruir e força não vital die systeem. Die maakt de vitale krachten kapot. Juist. Dan moet je boelen bij een partiel entre joven en capital vital. Het cerebro. De kapitale gedrag is. Juist. Dat wordt assim severamente abusado aan een edad eigenlijk jong. Wordt van dit praktijk misbruik gemaakt eigenlijk in een hele jonge leeftijd. Correct, wak. Ik kon niet op je serio, man. Zo bonosa. Echt serieus. Você de visa vício secreto. Vício. Yes. Secret vice. Huidige, nee, geheime vício. Handelingen. Juist. Verslaving. Juist. Ja, verslaving, dankjewel. Juist, het is een verslaving. Geheime verslavingen? Ja. Juist, het is een verslaving, verdad, zo. Wak, no sabe que te hace instituto lang pecoki. Pa juda obenang. Ja, we weten dat verslaving is inderdaad waar. Omdat er zijn instituten die zulke jongeren verhelpen. Helpen. Ze dan op porke de ciência. Meeste zit toe die. Omdat ze kunnen niet zonder dit. Ze moeten elke dag dit doen. Dan po concentreren op school, dan niet in força vacinada, dan tinko se. Ze kunnen niet op school concentreren. Ze hebben geen kracht. Juist, de toere kosten aqui, hermano, vai de bisa te worden als het transmitir dan ons junang. Ook ons meeste praktikanen. Wij zeggen dat deze dingen worden naar onze kinderen overgebracht omdat wij zelf dit in praktijk brengen. Juist, que men está com screenshot je ziet aqui, lees in het capítulo. Maak een screenshot van deze citaat, dan kan je de hele hoofdstuk lezen. Juist, e sowieso nós vai trazer tema apart, zullen anunciar depois, ribe punto aqui. We zullen in ieder geval een apart thema maken van dit en ik zal jullie laten weten. Oké, riba screen aqui, met een kanotie que lie para nós vai clausura, mira ora bij gaan. Ik moet op deze screen even snel gaan, want de tijd is ons al snel voorbij gegaan. Ja, is nós mira é qualquer te kit, lá visa ora um eno que te praticar coisa na aqui, vício secreto. Wanneer iemand dit in een geheim blijven in praktijk brengen. Aqui te iba na problema mental. Of de maleza dan. Wat brengt deze praktijk? Naar mentale ziektes en ook ziektes. Ja, is we zetten visa tanto zink que te toma eigenlijk in cada sperma que usali.
Dus dit is een kandidaat die zink. Die neemt heel veel zink elke keer als er sperma eruit komt van de persoon. Juist, oké. Dus ja, die ene die zou wel met. Wij komen, mensen aan neetje, mensen kijken hoe die zink, dan je van je weg. Dus, sommige mensen, ja, ik ga eten, ik ga wat zink eten zodat het weer gevuld wordt. Juist, is berend te functioneren. Dus dan kan je die maas koken. De zink in de brain. Wanneer je meer even op pantalla, dus we zeggen screenshot die je, lees je tranquil. We kunnen een screenshot van maken van deze stukjes, zodat wij het gewoon verder kunnen lezen. Juist, we moeten kijken de soorten die Dimbo celebro. Dan kun je zien wat gebeurt met je hersenen. Juist, maar een zaakje toen kost hoop je veel meer man. Dit is echt iets die heel urgent is. Juist, we zullen eten carbon. Vinden we dat die hoop in, de orgaan je dat die 30 Korea 5 jaar. Wanneer ze komen in de leeftijden van de 30 en 40 jaar. Juist, een kandidaat die maar lezen. We zeggen een screenshot lezen aan toer. Met die tempo moeten wij lezen dan. Kan je verschillende ziektes hebben. Daar kan je een screenshot van maken. En de midden is parte te bouwen. Dus ik hoop dat je een quebramento repentino. En vele keren zijn spontane gebreken. Die silans wisten die constitution. Van de constitutie. Sim, e el resultado está morto. En de resultaat is dood. Ja, is que men die de outra palavra, dat we zeggen masturbatie eigenlijk de picata. Met andere woorden is masturbatie zonde. Ja, is we estão matando o corpo, we estão haciendo o corpo daño. Omdat je bent jouw lichaam aan het moorden. Je maakt je lichaam kapot. Juist, gewoon als wij zeer, als wij rondaf, dingen party aqui. We gaan met dit deel afronden. Sim, als wij kwijt doen, paar pirico chiquiba nos rondaf. Okay, we gaan kleine stukken pakken om af te ronden. Oké, essa aqui, zo'n screenshot met de G's contável in artikel. Maak een screenshot van deze stukken en gaat er in klein stukjes vertellen. Juist, que men aqui não tem caso de homem que está casado, oké? Dit is een zaak van een man, getrouwde man met zijn vrouw. Juist, pero não avance é assunto aí de masturbação. Hij heeft geen overwinning over deze stukje, over deze masturbatie. Ja, isso lá em Visabo que hasta ainda mulher também tá se men coque, men die eu penso que ainda mulher não tá foge junto. Dus laat ik jou zeggen, dat vrouw doet ook dezelfde, dus vrouwen blijven niet buiten. Juist. Dus zo, de Visabo que dado momento ele vira malo. Dus, hier wordt verteld dat op een gegeven moment is die persoon ziek geworden. Juist, het is sofrer met een komen, een astma, een coisa assim. Hij lijdt aan astma bijvoorbeeld. Algo assim. En toen de visa, ela pide hermano white eigenlijk para bihação pe. Dus hij heeft zuster Energy White gevraagd om voor hem te komen bidden. Juist. Pero al final, hermano vai su casa visa, nós vai consultar Deus pro me. Dus uiteindelijk heeft zuster Energy White met haar man gezegd, we gaan eerst met God, even met God bespreken. Ja, espero. Deus nos dando um sonho para não reza peso. Deus não te escuta oração. Dus in een droom heeft God aan hun laten weten dat voor deze persoon moet niet gebeden worden. Pessoal, se Deus não é força para curar, né? Sorry, nog een keer broeder? Se Deus não é força para sanele. Omdat als God hem weer nieuwe krachten geeft en geneest, Lui continuar, vai em força para continuar de hábito. dan zal hij weer kracht krijgen om weer op door te gaan met dat. Você visa, hasta um matrimônio não estava suficiente para passar over die hábito en corrupto.
Dus zegt dat zijn huwelijk was niet genoeg dat hij deze praktijken zou verlaten. Corabon, tu amber, kutas. Visa servidor de Dios, entre comillas, la imponer assim. Deze man, tussen haakjes, was van God, zo bedoel je, broeder? Sí, sí. Pero esta tinha vicio secreto. Maar hij had deze geheime verslaving. Juist. Que men die, maar nos mira a nooit meer humanen. Laten we kijken vanavond, broers en zusters. Maar zo alguém de lobbyista, wanneer party cora, pero Steven wak, Romana wak. Omdat misschien jullie zullen zeggen, maar kijk broeder Steven, broeder, zuster en broer, laten we even kijken. Mino por vence e coqui, ma purba, ma resa, ma juna, pero mino por vence. Ik kan niet dit overwinnen. Ik heb erover gebeden, ik heb gevast, maar ik kan er niet overwinnen. Juist. Wat que Deus te bisa, na primeiro lugar. 2 Timoteus 2. Laten we kijken wat God zegt in 2 Timotheus 2:19. Sin embargo, é fundeixe firme de Deus tá parar. Seja com a inscrição, seja que inscrição aqui. Senhor conhece esnan kuta dije. Ante de bisa, e laga tur esnan ku mencionar nome de Senhor, abstener de maldade. Agora, como me vou abstener de maldade a noite? Zo benut in força. Hoe kan ik vanavond onrecht uit de weg gaan? E een membro aan die nos corpo bir een membro aan die of instrumenten no de justitia. Onze organen in onze lichamen zijn organen die niet van rechtvaardigheid is geworden. Maar dan denk ik bir een instrument de justitia, men. Maar we moeten wel instrument van de rechtvaardigheid worden. Is tour tentação nos cinco iba na pia de Jesus, eet alívio. Dus alle leidingen moeten we naar de voeten van Jezus brengen. 2 Coríntios, juist. Verlichting kunnen krijgen. 2 Coríntios 10:5 e para destruir especulação e tour arrogância que dawaru lanta contra o conhecimento de Deus. Aquilo e bando em cautiverio tour pensamento para assim obedecido na Cristo. 2 Corinthians 10 vers 5. Juist. Que menos 5 ibe kosna aqui a noite na Jesus. We moeten deze dingen aan de voeten van Jezus brengen. Juist. Então, que te bisa nos a noite é angelang que acompanhar-nos back de nos campo na matrimonial. En wat zegt hij? Dat de engelen willen ons vandaag met ons zijn in onze slaapkamers. Juist, pero de repetimento e conversão tem que tomar lugar para mim. Maar bekering moet plaatsnemen. Juist, e lo que te sigue, perdão e reconciliação. En wat verder gaat, dat is vergiffenis en verzoening. Então, o Espírito Santo que há seu lugar back ding e campo na matrimonial. En de Heilige Geest wil zijn plek terug hebben in de slaapkamers. Você a noite, não sabe que o ding isso não importa o que, nos tour a falha, nos tour. We moeten wel weten vanavond dat wij allemaal zijn zondag, we hebben fouten gemaakt. Ja, is me, kan we wenden we samen bij Steven ik kan niet, kom je dat ze stop. Ik herinner me iemand zei, Steven, hoe kan ik dit stoppen? Mas ik kost de douche, a verdade Deus te bisa para nós hier. Omdat dit is zo fijn, maar inderdaad, God heeft gezegd om niet te doen. Nou, la bisa, het is in de douche, de verdade Deus te bisa para nós hier, je vorming. Hij zei, het is inderdaad zo fijn, zo lekker. Maar God heeft gezegd om niet op die manier te doen. Pero a noite Deus te visa nos não tá nada. Vai a obasa. Ok? Se você a obasa. Maar God zegt ons vanavond, nu weet je het wel vanavond. Juist. Que me a obasa.
Vou chegar zeker, Senhor, wie Senhor, perdona-me. Maar nu dat jij het weet, kan je bij de Heer komen en zeggen, vergeef me, Heer. Perdona-nos, nos tua falha. Vergeef ons, omdat wij hebben allemaal fouten gemaakt. Juist. Homem, não tem nenhum ave noite que nós of outro falha. Nos tua falha. Me também. Weer de gewone, dat voor Shelo Makai. Er is niemand hier die kan zeggen dat het niet fouten hebben gedaan. Ik heb ook fouten gemaakt. Me não cai voor Shelo. Ik ben niet van de hemel gevallen. Juist. Mire? Dus de outra palavra, me também, mesmo cada um de vocês, meester bij zich Jesus ave noite. Não tem optie. Dus met andere woorden, ik moet net als allemaal ook naar Jezus gaan. Ik heb geen andere optie. Juist. Pensei ave noite, nós também clausurar aqui não. We gaan afsluiten. Oké. E de outro tema. En de andere thema? Oké, nós lo vai tratar hoje com si. Ik denk dat het ook importante. Nog een keer herhalen, broeder. De outro tema nós lo trata com si. Com si por assim, com. Zo avisar-me não, aqui não, pero ook com. Oké, en het volgende thema gaan we dit thema behandelen. Hoe kunnen we het wel? Dat we zeggen dat we het niet kunnen, maar in andere thema's zullen we dit behandelen dat het wel kan. Juist. Nós lo toche de um outro tema. Stay tuned. Die zullen we op andere keer erover hebben. Oké. Nós vai clausurar a noite. Dus we zullen gaan sluiten. Com ons mente en centrar in Salvador. Met onze gedachten gecentreerd in onze redder. In het moment aqui que nós vamos nos cabeça, que nós vamos será. Laten we onze hoofden buigen en onze ogen sluiten. Dada de amor a noite, Senhor, papi conosco. Liefdevolle Vader, u spreekt tot ons vanavond. Hoe pedimos como cristianos professo a noite? Veel van ons als christenen die als christenen, ja. Juist, nós também em prática aqui. Wij zijn ook in zulke praktijken. Pero Senhor, a noite, nós mira, Senhor, que há Deus de perdão e reconciliação. Maar we hebben gezien dat u een God van vergiffenis en van verzoening bent. Zijn mensagem de noite não está para gente casado, pero também para gente que solteiro, menko. Omdat deze boodschap is niet alleen voor mensen die in een huwelijk zitten, maar ook voor mensen die niet getrouwd zijn. Pero Senhor, dank je para o amor. Lieve Vader, dank u wel voor uw liefde. Que apesar de turcos, você é capaz de perdonar-nos iniquidade. Ondanks alles, u bent bereid om ons van alle zonde te vergeven. Somos agradecidos a noite imensamente para o amor. We zijn heel dankbaar voor uw liefde. Dank je die papi conosco a noite, sobre que salva-nos. Dank u wel, lieve Heer Jezus, omdat u wil ons redden. Yes. Agradecido por aceitar de nome de Jesus. Amen. We danken u voor dat in de naam van onze lieve Heer Jezus. Amen. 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 Yes. Miquel, brother Steven, danke per tremende mensagem que você trouxe para nós cada um. Então, me espero que nós cada um possa sacar algo para o qual Steven a trouxe de lado, nos staat que na Shelo a dirigir naar Steven. Amen. Ik wil broeder Steven hartelijk bedanken voor deze mooie thema en ik hoop dat iedereen wat iets heeft van geleerd vanavond. Ja. Dan zie ik een paar perguntas, né? Eu minosaru manga charesca, se nós por deal com a parte se tem pergunta vos escrever nos pedido com amanhã. Ah, wel bom, is goed. Sim. Oké. Broeder Steven zegt, als je vragen hebt,
schrijf ze op en dan zullen we morgen behandelen. Juist. Wel bom. Ja, Ik probeer na kumaya, met de man na kirato pa Steven. Juist. Kung sigiri be jema yang ku Joske. Ja, ze mijn stem dus ik bij we zei. Maar beterschap. Dus dat is origine pa biraboni, hè. Ja. We bidden voor onze broeder Steven dat hij beter kan worden van zijn stem. Ja. Broeder Markte. Broeder Markte. Even kijken. Passie origine pa nos. Even kijken. Si brother Mike no te, hermana Lenny te. Si Lenny te. Okay. Hermana Lenny pas yung orasyon pa nos. Amen. Por essa numa? Si, hermana. Tata Santo, Tata de Amor, nós te agradecemos, nós estamos danki pa a noite aqui. Nós estamos danki pa mensagem espertamento cubo Amanda para nós a noite. Nós te pedimos perdonar nós turnos falta não e nós te pedimos também tata para a presença do Espírito Santo. Tata danke para a mensagem cubo Amanda a noite para nós tata se acaso meio de nós portem meio de nós que nós acometer falho não que nós acometer Senhor nós te pedimos na nossa força e poder conosco por pedir o perdão de nossa oração privada e abo com Deus e amor botei na parar bota clapa perdonar-nos. Danke Senhor que bota estima nos, danke que bota salva nos, danke que bota manda uma mensagem para nós, bota esperta porque esperta nos, que nós também é amor que botim para nós. Agora que nós também despedir de outro, nós pedimos, Senhor, para o angelante junto conosco, acompanhar-nos, vigilar-nos de nosso sonho, livra-nos de tur peligro, livra-nos de tur cosmalo, de a noite, laga conosco por ter duche sonho. Nós vai dormir aqui rato na paz e pegar sonho, para soltar abençoe o Deus, se nós vivemos em segurança, em nome de Cristo Jesus, amém. Danke, Senhor. Amen. Amanda Lenny, danke por oração. E me chama Hermana Alba também danke que por fatal para nós. Igreja Refúgio quer participar na Turende. O dia inteiro luna de mar venidero aqui. Nós lo vai ter grandioso seminário intitulado Noviazgo, Matrimônio, Divórcio e Reconciliação. Começando de promessa de Marco semana de oração. E também é promessa sábado lo vai ter vigília. E mês horas atrás, nós deal com vários temas na ronda de noviazgo, matrimônio, divórcio e reconciliação, centrado em o plano de salvação. Pois seminário para tu rende, hasta pessoal que não está casado, ou pessoal que não tem pensar é tolpa para casa, também é tema não lo toca tur essa aqui não. Pois a sua preparação para o porteio inteiro é luna de março aqui com refúgio. E se você sabe mais de seminário aqui, por uma informação através do número de telefone 062 695 418 ou por app também. Pois reservar a luna aqui completo para botar com a igreja refúgio. Bini 1, Bini 2.